Goedenavond, dit is het Zeeuwse nieuws van zaterdag 9 mei. Het ziekenhuis in Terneuzen. Normaal niet een plek waar je eigenlijk graag wil zijn. Maar vandaag stappen mensen hier vrijwillig binnen en loopt het best wel storm. Mijn vrouw werkt hier op de IC, dus dat is toch eens even leuk om te kijken van, goh, waar is ze hele dagen? Ik ben hier ook wel eens als patiënt geweest en dan zie je een klein stukje van het ziekenhuis. En nu ben ik geen patiënt en dan kan ik op mijn gemak rustig eens kijken van hoe ziet het eruit. Want tijdens deze open dag kunnen mensen spieken in ruimtes die normaal gesloten blijven voor bezoekers. Ja, we hebben echt alle deuren open. Terwijl tegelijkertijd gaat de zorg ook gewoon door. Maar we willen alle facetten van de organisatie laten zien. Van de ambulance tot de OK, de intensive care. Maar ook onze ouderen- en thuiszorglocaties. Wat is er met jouw knuffel gebeurd? Die is van het bed gevallen. En nu? Hij heeft een verband. Het is heel interessant en de mogelijkheid om alles te zien. Het is ook bijzonder hoe druk het hier is. En we vinden het heel leuk om alles te beleven eigenlijk. Hè? Ik ben niet de enige die dit toch wel interessant vindt. In totaal bezochten bijna 3000 mensen de open dag. Een aantal bewoners van het AZC in Middelburg is door medebewoners bedreigd en beroofd van hun telefoon en geld. De politie heeft 3 verdachten van tussen de 20 en 30 jaar oud aangehouden. Een deel van de gestolen spullen is ook teruggevonden. Bij een botsing tussen 2 Duitse auto's net buiten Scharendijke is gisteravond een van de beide voertuigen helemaal uitgebrand. Volgens HV Zeeland gebeurde dat na een onverwachte verkeersmanoeuvre. Alle inzittenden konden op tijd uit de auto komen en kwamen met de schrik vrij. De voetbalclubs Cadzand en Schoondijke gaan vanaf volgend seizoen verder als 1 club. De West-Zeeuws-Vlaamse verenigingen fuseren tot SSA Cadzand Schoondijke en gaan spelen in de zaterdag 5e klasse. De sportparken blijven voorlopig allebei bestaan en de clubkleuren worden de komende tijd om en om gebruikt. Weet u het nog, vorig jaar oktober kocht een brandweervrijwilliger zelf 3 elektrische scooters. Op die manier kunnen namelijk brandweervrijwilligers sneller bij de kazerne in Burghaamstede komen. Deze proef, betaald uit eigen zak, bleef niet onopgemerkt, want ook de politiek bemoeide zich ermee. We hebben hier vragen over gesteld en dat leek ons een goed idee om voor heel Schouwen-Duiveland deze proef uit te gaan zetten. Dat voorstel voor een proef werd door de veiligheidsregio afgeraden, maar de gemeenteraad nam het voorstel in december unaniem aan. De proef houdt in tot we 3 jaar een pilot gaan draaien. We hebben daar €50.000 per jaar voor beschikbaar gesteld. En over 2 jaar gaan we evalueren of het werkt. Hoe weet u welke brandweervrijwilliger dat nodig heeft? Nou, de postleiders van de verschillende posten op het eiland die weten precies waar hun mensen wonen. En die weten ook welke functionaris hij nodig heeft om die auto snel te laten rijden. Dus het zal selectief wezen. Niet iedereen krijgt zo'n ding. Op dit moment wordt geïnventariseerd welke brandweervrijwilligers in aanmerking komen om mee te doen met de proef. En de verwachting is dat we nog voor de zomer weten hoeveel mensen hier eventueel gebruik van kunnen gaan maken. En ja, dan kunnen ze ook fietsen of scooters aan gaan schaffen. De vrijwilligers van de KNRM gaven vandaag een kijkje achter de schermen, zoals hier in Hansweert, om te laten zien wat hun werk inhoudt. De reddingboot vaart binnen 10 minuten na alarm uit. Maar de pieper kan natuurlijk ook midden in de nacht gaan als je lekker ligt te slapen. Als je klein bent wil je brandweerman of politieagent worden. Maar ondertussen verandert dat toch. Naarmate je ouder wordt, de drijfveer om dit te doen wordt toch wat anders. En dan is het echt gewoon mensen helpen. De reddingboot van Hansweert wordt jaarlijks zo'n 25 keer ingezet. Daar zitten uiteraard acties bij die de vrijwilligers niet vergeten. Een zwemmer die vermist is. Vorig jaar zomer hebben we nog 3 jongens uit de stroming van de Westerschelde gered. Die waren gaan zwemmen en die waren in problemen gekomen door het snelstromende water. En nou, gelukkig konden wij hun op tijd redden en is al heel goed afgelopen. We hebben een actie gehad op Doodsschelde met een hoop scouts in het water. Dat is er eentje die bijblijft, dat het echt wel paniek is. We hebben een paar jaar geleden een landmeter gehad, vlakbij Hoedeskerken in de Slikken, die vast zat in de modder. Terwijl we opkomend water hadden. Dat zijn toch wel acties die hierbij blijven. En dan uiteraard ook de acties die een minder goede afloop hebben. Heb je daar last van?
Ik heb er gelukkig geen last van. Het zijn natuurlijk wel dingen die hierbij blijven. Maar uiteraard ook hier als bemanning op de post hebben we er heel veel steun aan elkaar. En wordt er hier veel over gepraat en houden we elkaar heel goed in de gaten. Hoek in een nieuw roze-paars tenue op bezoek bij Barendrecht komt al na 9 minuten spelen op achterstand door een treffer van Brent Vugts. De ploeg uit Zeeuws-Vlaanderen doet nog volop mee om de titel in de tweede divisie, maar begint dus niet goed in Barendrecht. Hier wordt de schade ongedaan gemaakt door Hamza Bouyrouchane. En dan is het na een kwartier spelen alweer 1-1. Maar Hoek verdedigt slordig in die eerste helft. Hier krijgt de thuisploeg de bal met wat geluk mee. En is het Joey Jongman die weer voor de voorsprong van Barendrecht zorgt. 10 minuten voor de onderbreking wordt het dan nog erger. Anes Sergidi, 3-1. En dan lijkt het een pijnlijke middag te gaan worden voor Hoek. Zeker als hier 1 minuut in de tweede helft die bezig is. Brent Vugts voor zijn tweede treffer tekent en Hoek op een 4-1 achterstand zet. Hoek probeert het nog wel in die tweede helft. Komt ook wel tot kansen. Maar het gaat nog maar 1 keer scoren. Dat zie je hier gebeuren. Robbie van Houter zorgt voor de 4-2 eindstand. Maar omdat concurrent Quick Boys met 2-1 wint van ACV... lijkt Hoek voorlopig af te haken in de titelstrijd. Het was vandaag een echt mooie zonnige dag. Vanaf het begin met een mooie blauwe lucht en ook maar een zwak tot matig windje met windkracht 2 tot 3 vanmiddag. En de temperatuur kwam weer iets hoger uit. Het kwam op de meeste plaatsen tot iets boven de 20 graden. En door die stijging kwamen er ook een paar stapelwolken tot ontwikkeling. Maar het is voorlopig de enige echt zonnige dag, want het gaat vanaf morgen veranderen. Vannacht neemt de wind ook al toe en van het zuiden uit komt er wat bewolking opzetten. Morgen zijn er nog zonnige perioden, maar in de middag is het ook vaak bewolkt. En morgenavond zou er vanuit België wat regen kunnen komen. Tot dan is het droog met windkracht 4 tot 6 en 17 tot 20 graden als maximum. Maandagnacht is er ook kans op wat regen en overdag zijn er dan enkele buien, maar zeker ook opklaringen. En bij een koude noordwestenwind wordt het maar een graad of 14. Dinsdag begint met wat zon, later is er kans op wat regen en daarna is het tamelijk buiig. En de hele week blijft het aan de koele kant. Dit was Zeeland Nu. Zometeen Zeeland de Week met daarin een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Fijne avond.